Mijn naam is Moya. Ik heb nog maar één boekje, anders dan de andere. Dit is het. Dit is alles. Tot iemand eindelijk. We zien weer een vogeltje zelfmoord plegen. Hij eet nog een besje. Zijn laatste. Het lijkt alsof hij glimlacht. En dan zakt zijn hoofd naar beneden. Hij duwt zijn snavel diep in de natte grond. Sluit zijn oogjes alvast voor de nabestaanden. Er klinkt gejammer, zijn moeder misschien. Maar hij is niet te stoppen. Hij duwt en duwt en duwt. Tot zijn snavel in de aarde verdwijnt. Zo staat hij daar nu. Zijn pootjes zien er nog het verdrietigst uit. Iemand moet aan flamingo's hebben gedacht toen deze stad aan het rennen sloeg. Vogellijfjes schoten als paddenstoelen uit de grond, verschrompelde veren tussen mijn tenen. Kijk dan hoe mijn armen elke dag langer worden. Je kunt er een knoop in leggen, zegt zij. De stad blaast onze haren tot suikerspinnen waaraan meeuwen zich te goed doen. Ze gaan er zachter van krijsen, hoor je dat? Ik heb nog nooit een zwaluw gezien, zeg ik. Haar grootste tegenslag waren de mazelen. Vanaf dan kon het alleen maar beter gaan, maar toen ging haar schildpad dood. Nog even en zij kopje rolt naar de speeltuin, om er te doen alsof ze klein en vrolijk is. Terwijl vergeten vaders doen alsof ze groot en ernstig zijn en alles eerder hebben gezien. Ik wil een staart, zegt zij. Om mee naar Engeland te zwemmen. En dan heb ik ook kieuwen nodig. Ja, dat moet haast wel. We kijken naar een vrouwenlichaam waarlangs klimop omhoog groeit. Een paar huizen verderop loopt een verliefdheid op haar einde. Zelfs als ik mijn ogen de hele dag open hou, kijkt niemand erin. Zij plakt post-its op haar onderbuik. Met de namen van haar 16 ongeboren kinderen. Ik hoop dat ik snel borsten krijg, zegt ze. Dan hoeven mijn kinderen geen honger meer te lijden. De kinderen in haar baarmoeder aarzelen. Ze voelt het, maar het woord dat de lading moet dekken houdt halt op haar tong. Zij verzamelt snikjes van mussen en ze plakt de snikjes van de mussen als trofeeën op de post-its van haar kinderen. Eén post-it valt. Een musje stapt op te korte pootjes heen en weer tussen een kruimel en de post-it. Martha heet die, naar het lied. Ergens tussen het moment waarop de vergeten vader de kamer binnenloopt en het moment waarop haar tepels tot knopjes groeien, valt haar hoofd op mijn hoofd in slaap. Tot het weer zomer wordt, blijven wij hier liggen. Het kind dat zich op aarde niet thuis voelt, denkt: de duisternis is diep. En de zwanen zijn na de winter niet teruggekeerd. We mogen niet hardop tegen onszelf praten als we door scherp licht geranseld worden. We moeten korstjes voor de eekhoorns bewaren, onvergeeflijke beloftes doen en toch maar een wens in een kreukelige hand. Troost uit een borstkas breken. Zij die elkaar dierbaar waren, knippen aders over zonder pijn. De ruisende lokken van vorige levens zuigen het roltop tot diep in de naden. Herinneringen
trillen. Voor ze jaar na jaar slinken en niemand nog zal weten van het verbond van verbijsterende betekenis. Hoe het achter de doeken leugenachtig werd. En toch zullen het altijd jouw schouders zijn. Al die ochtenden die ik met jouw schouders had kunnen vullen. De aarde mag breken, spiegel smelt, de tijd een mop. Doe alsof ik het ben. Dat zuchtende hoofd dat heen en weer beweegt. Laten we ons openleggen voor elkaar. De zomer worden voor elkaar. Zeg eens iets liefs, ik ben toch geen dier? Je barst uiteen in vallende vingers. Het kokoswater is slecht geworden, maar laat de deur op een keer kaarsje branden. Neem mij mee, het is daar warmer. Nu zeg je, niet de appelsine, niet weer de toekomst. Leef elke dag een beetje. Als iemand ons ziet, terwijl wij in allerijl de liefde bedrijven, weet, het leven is dikker dan het lijkt. Ik zie alleen de nacht die met jou op mij lag. Toen ik ophield met ademen, kwam alles goed. En kijk. Ik ben in een oksel beland, waar ik tot volgende winter mag blijven. Zelfs nu gebleken is dat ik uit punaises besta. Ik baar een kind zonder hoofd. De mooi oud geworden man zegt dat het niet erg is. Hij is zijn oorlellen kwijtgeraakt. Kussen doen wij alleen per ongeluk. Terwijl hij het gewicht van zijn gedachten onderzoekt, steekt hij mij zo wel overwogen mogelijk een braambes toe. Als kinderen die grote mensen spelen. De aarde moeten we sparen, zegt hij. Maar onszelf nooit. Een man zonder benen likt achter mijn oor. Ik trek hem als een deken over mijn borst en hard gaat de keer, begint te neuren. Er is een derde man die uit het raam kijkt. Wanneer wij tegenover elkaar zitten, speel ik een personage na dat mij dierbaarder is dan alle mensen. Zo hebben zij mij het liefst. Er bestaan gezichten waar je niet zomaar kunt kijken. Gesprekken dringender dan oorlogen. Dwarsstromen, we moeten de bergen in. Aan de rand van de dag is de sneeuw aan het smelten. Aan de rand van de dag is de sneeuw aan het smelten. Aan de rand van de dag is de sneeuw aan het smelten. Aan de rand van de dag is de sneeuw aan het smelten. Er bestaan koolzwarte avonden, vrienden zonder voornemen terug te keren. Het kan toch alleen maar een verkeerd begrip van natuurkrachten zijn, deze troebele lichamen. En desalniettemin elke dag weer nieuwe cellen die wakker worden. Misschien zijn de echte mensen elders. Want toen ik vanmorgen wakker werd, had de lucht de kleur van braambessen. En zij was er niet.
Wij zijn ontbladerde vrouwen die zich onbevreesd op elkaar toeleggen. Omdat het water op is en er toch geen kinderen gemaakt hoeven te worden. Misschien zijn wij elkaars enige gezicht. Zullen wij uiteindelijk elkaars rimpels krijgen? Was het de bedoeling dat wij, dat er om elkaar terug te vinden, niets dan hen wij overblijven? Een winter met een zwaar gehemelte zucht ons aan elkaar. Het is altijd dezelfde die troost en verwond. Rondom ons dansen gaten met vertraagde passen. Alle mensen die in ons wonen willen werkelijk worden. Maar zijn zij dan niet stuk voor stuk zwartgallige vlinders die samenhokken rond de vlammen in hun borst? Ik rol haar één wonde terug. Waar is ze naartoe? Kan iemand haar tegenhouden? Ze is zonder schoenen en het sneeuwt. Vazen vol tranen, zelf gevangen. Doodsbang dat mijn tong bevriest voor ik haar kan zeggen dat... Dank u wel.